staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa. Pa, die dacht nou, maar stelde toen die vraag aan ma. Waarom staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa? Ma dacht nou, maar weldra vroeg zij het grootpapa. Die wist het niet en vroeg het aan de buurman. De buurman. Zo ging dat door van vroeg tot laat. En nu zingt iedereen op straat. Waarom staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa? Ik had graag liefst vandaag nog antwoord op die vraag. Ik reed in mijn vakantie door mooie Pisa heen. Maar sinds ik daar die toren zag, pak ik aan iedereen. Waarom staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa? Vroeg het pa, die dacht na, maar stelde toen die vraag aan ma. Waarom staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa? Ma dacht na, maar weldra vroeg zij het grootpapa. Die wist het niet en vroeg het aan de buurman. De buurman. Zo ging dat door van vroeg tot laat. En nu zingt iedereen op straat. Waarom staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa? Ik had graag liefst vandaag nog antwoord op die vraag. En vroeg het aan de buurman. De buurman. Zo ging dat door van vroeg tot laat. En nu zingt iedereen op straat. Waarom staat hij zo scheef, dat torentje van Pisa? Ik had graag liefst vandaag nog antwoord op die vraag. Vroeg het Jan, vroeg het Piet, vroeg het Toos, vroeg het Reet. Maar niemand die het weet.